Nou, we gaan officieel open. We zijn natuurlijk al een tijdje open, maar nu is de officiële opening. We hebben sinds oktober ben we al bezig met het organiseren van allerlei activiteiten en concerten. En sinds januari is ook Friesland College erbij kwam. Die is in het pand kwam en alle studenten ben je nu ook. Dus nu is het moment daar om officieel open te gaan. Wat kunnen mensen verwachten? Nou, het is gratis toegankelijk en Jet Rebel die komt optreden, dus dat wordt een vette rockshow, dat wordt helemaal te gek. Het gekkenhoes, wij verwachten je prutte meesten omdat het gratis is. En daarom hebben we met de Harmonie de afspraak dat de Gruttezaal live streamed wordt. Dus meesten kunnen echt vanuit de Harmonie eventueel het concert volgen. Ja. En Jet Bussenmaker komt op bezoek en die gaat een officiële openingshandeling doen. Dus de strik maar voor. De strik maar voor, pak maar door. Dus dat wordt heel spannend. Come a little closer, please. I find myself begging on my knees for Louise. Nou, we hebben een heel programma in deze officiële openingsweeken. En we beginnen jong met de staat. Is helaas al helemaal uitverkocht. Dus daar is net meer heen. Maar wel nog leuke dancefeestjes zoals Remind en Influenza. En juist er heen wel een hele succesvolle popquiz. Neushoorn.nl is het net? Het is neushoorn.nl. Maar er is van D-Drive. Ja, klopt. Eerst maar even de eerste indruk. Hoe bevalt het je hier in Neushoorn? Poerbest, ja, heel fijn. Mooi gebouw, lucht. Nou, het is krek alsof jij was maar naar je gebouw en dat je denkt, ja, we moeten er nog wat ingroeien, inleven of zo. Maar nou, dit past direct als een fijn zittende jas. Ben je alle dozen uitpakt of staan er nog een product? Ja, nee, de meeste dozen ben wel uitpakt. Ja, maar het is wel een ruimte, opslagruimte is wel een probleem hier. We moeten echt goed zwaar hier dat we de boel oprijden. En want anders dan, dat is een minder puntje. Maar goed, daar maken we zelf ook goed om te denken. Hoeveel studenten heb je eigenlijk? 450. Wow. Ja. Dat is een heel georganiseerd, hè? Ja. Nee, wij hebben dus gebieden, zeg maar zeggen. Er zijn artiesten, dans en muziek, sounddesign en theater. Dat zijn er ongeveer 250. En we hebben er ongeveer 220 en dat zijn mensen van eventmanagement en van podium- en evenemententechniek en van film en media. Ja. En die werk je heel goed keer, maar ook hoor. Maar meen je de Grutterij, hè? Meen je de Grutterij en dan hier hebben we mooi, we verwachten de minister om te noemen, 4 jaar in het gebouw. Die krijgt dan direct een rondleiding en wij leren dan van uw studenten zien wat we hier al jaren doen en wat we kennen. Dan is er in de pust en dat zag ze die namen. Is er een geerkomst bij de bobo's, zeg maar zeggen, en die elke horen vertellen van toen stien en wat de toekomst was zelf van dit gebouw. En dan hebben we jongens om ons nog een officiële opening, maar daarom vooral een act van de D-Drive studenten en een officiële handeling van de minister en dan is Jet Rebel.